Welcome, Ophuichus. Let's see what's coming out. Ophuichus, sun, moon, and rising sun, month of May. What is coming out for you? Ophuichus, Ophuichus, sun, moon, and rising sun. All right, dames en heren. Ophuichus, de 9 van Pentacles. There's iets met jullie. Some sort of a geld that jullie Ophuichus had geholpen for a business, some sort of startup, is not going to be there, but happiness and joy at home. En mensen now recognize what Ram heeft gedaan. Mensen now recognize dat een maag wil some sort of a new start. Gaat niet gebeurd. Leo en een maag will some sort of a new start. Mensen see iets over ze rijbewijs of ze contract. Communicatie is nou duidelijk. Mensen krijgen inzicht en recognize dat de Scorpion spreekt de waarheid niet. Moeilijkheid is hier voor jullie Ophuichus. Geen nieuwe start voor een maagpersoon. Een maagpersoon en een Leo will some sort of a new start. Heleboel documentatie en informatie is nou boven water gekomen. En ik zie dat jullie Ophuichus gaat weglopen van de situatie. Dus, die energie van de rechter. Die energie van de rechter is hier. En this energy is de uitspraak van iets. Waar mensen recognize wat een Leo heeft gedaan. Een Leo en een maag. Dus als jullie Ophuichus heeft kinderen, dat is Leo en maag. Some soort van problematic situatie komt op. Er is een heleboel geld en mensen recognize how a Leo komt aan een heleboel geld. Moeilijkheid voor jullie Ophuichus. Some sort of a legal issue kunnen rechtszaken. Of some sort of a oneerlijke situatie. Mensen recognize wat een stier heeft gedaan. De geheim van een stier en een Leo. Een heleboel geld is nou boven water gekomen. Geen nieuwe start is hier. Surrounding werken. En als jullie was op zoek naar werk, deze maand van mei is niet jullie maand. Laat me liggen. Heel veel communicatie over een waterman en een tweeling en een maag is nou out. Mensen recognize dat de connection tussen een maag en een tweeling was gewoon gebaseerd op geld. Dus ik ken dat jullie Ophuichus is nou op te komen. Dat some sort of a connectie tussen een waterman en een maag was gewoon gebaseerd op geld. Dan zien wij communicatie. Mensen recognize dat een Scorpion sprak de waarheid niet. Ik ken een Scorpion op de workfloor of een Scorpion in het zelf had de waarheid niet gesproken. Heel veel van jullie Ophuichus gaat weglopen van een situatie, weglopen van een huwelijk, weglopen van some sort of a contractual overeenkomst. Moeilijkheid voor een stier en een Leo. Een stier en een Leo krijgt best wel moeilijkheid. Dus de meest positieve house is de eerste house en de 12e house. De eerste house gaf op waar jullie zitten aan de money na te denken, aan de geld na te denken, oké? Sommigen van jullie had gehoopt voor some sort of a financial help te komen. Als je gaat een huis kopen of constructie voor house reconstructie, ja, het is een ja. Moeilijkheid voor een Leo en een maag en een stier. Een Leo, een maag en een stier is nou een groot financiële probleem waar de rechter is nou staan in en recognize wat deze mensen hebben gedaan. Geen nieuwe start voor een maag. Sommige van jullie is een maag, sommige van jullie kunnen horen dat een maag of een stier wordt ontslagen op de workfloor, oké? Some sort of a communicatie. Once you recognize that some sort of a rijbewijs of a werkvergunning van een maag of een stier was niet in orde, oké? Dus mensen gaan dat zien. Mensen now recognize a Leo. Hoe een Leo had some sort of a reisdocument of a vergunning had gekregen. Geen nieuw start, moeilijkheid voor deze Leo. Omdat deze Leo moet heel veel geld even gaan terugbetalen. En mensen recognize dat een Leo en een tweeling kunnen samen het werken om documentatie en informatie te falsifieren. En nou mensen krijgen inzicht dat een maag en ze allemaal geholpen.
Moeilijkheid voor een stier. Mensen recognize dat een stier en de waarheid niet gesproken. Mensen zien documentatie en informatie. Doordat een stier krijgt geen nieuwe start. Some sort of an offer dat jullie Ophuichus recognize dat de stier was op zoek wordt en nee. Oké, maar positive energy surrounding your house, je thuis. Positive energy comes up and a new start comes up for jullie. Nou, Ophuichus, it is a timeline. In deze timeline jullie Ophuichus gaat achterkomen dat misschien je kinderen, vrienden, kennis hadden niet de waarheid gesproken. Oké? And some sort of informatie dat komt van een scorpion. Or some sort of informatie dat scorpion heeft opgegeven. Mensen recognize dat it was niet gebaseerd on fighter. En dat de scorpion had geliegen en bedriegen. In de eerste house, problematic situatie surrounding geld met Iran. Geen, sommige van jullie Ophuichus had gehoopt voor some sort of a financial offer. Dat gaat niet gebeuren. Jullie Ophuichus heeft nou samen gewerkt en recognize it's over is stier en een maag. En mensen ook rijk inzicht dat de stier en de maag sprak de waarheid niet. Succes met de thuissituatie, dat is best wel mooi. Director komt op aan een leeuw en een maag. Deze leeuw en deze maag, reisdocumentatie of vergunning is niet op orde. Die nou recognize dat deze mensen zijn niet wie hij of zij heeft gezegd dat ze zijn. Oké? En ik heb aan jullie verteld dat, en ik heb dus zit heel lang om uit te zoeken illegal en hoe illegal mensen zijn in ons land terechtgekomen en dat soort dingen. En nu some sort of onderzoek levert op dat Elio en een maag het vals documentatie en reisdocumenten en vergunning uitgekregen om in Nederland te zijn. En mensen recognize dat een scorpion person sprak de waarheid niet. Moeilijkheid in je huis, Ophuichus, omdat jullie Ophuichus gaat achterkomen. Dat een jonge Leo, whether het je kind of de kind van je partner, heeft geliegen en bedriegen. En geen nieuwe start met de situatie op de workvloer. En Leo en Aram wordt ontslagen. Documentatie en informatie dat komt op wat de overheid of overheidsinstelling heeft gezien. Recognize dat deze mensen het betaald om some sort of een reisdocument of vergunning om te krijgen om in Nederland terecht te komen. Moeilijkheden en jullie gaan weglopen van deze situatie omdat jullie Ophuichus gaat even achterkomen dat hij een familielid of iemand dat is connected met jou of iets gedaan dat was niet door de bocht. Het heeft mee te maken met een zeer, een maag en een leeuw. En het heeft mee te maken met een heleboel geld dat deze mensen, especially een leeuw, heleboel geld dat deze leeuw heeft gekregen en die kijkt documentatie en informatie en recognize dat deze mensen have gefalsified some sort of documentatie en informatie om heel veel geld bij te komen of aan te komen. Moeilijkheid met some sort of a new start, omdat some sort of informatie is nou boven water gekomen. En ik zie dat een new start komt, maar dus new start dat komt voor jullie Ophuichus is dat jullie Ophuichus het laten zien dat mensen sprak de waarheid niet. Dus problematische situatie voor een waterman, weeskol of tweeling. Het komt op als een weeskol, omdat een situatie met een weeskol of een waterman. Een weeskol of een waterman vrouw. Mensen recognize dat een weeskol en een tweeling samen had gewerkt om iets te doen dat was niet door de bocht. En nu het is nou boven water gekomen en een heleboel mensen krijgen inzicht en hebben nou de informatie samen gekoppeld en recognize dat deze mensen hebben some sort of a false documentatie gecreëerd om iemand anders, dus een problematische situatie voor een maagvrouw of voor een tweelingvrouw. Een tweelingvrouw is gepakt omdat mensen recognize dat een tweelingvrouw reisdocumentatie is niet voor hij of zij. Communicatie van een scorpion. Some sort of communicatie van een scorpion was niet gebaseerd op feiten. Dus
Um, wees voorzichtig, Ophuichus with a scorpion, want a scorpion is kan a young person of zo, of this kan iemand iets over reis, kan dat jullie Ophuichus heb iemand kan stoppen, some sort of a communicatie over de auto, de reisdocument gaat, is niet waar. Oké, dus wees voorzichtig. Wees echt voorzichtig, omdat mensen gaan recognize dat een maagperson, hoe een maagperson is terechtgekomen in Nederland, is niet, mensen recognize dat die informatie is niet waar. Dus een maag en een steer, documentatie en informatie, die zit te kijken en geen nieuwe start voor deze mensen. Dat mensen recognize dat deze mensen informatie is niet gebaseerd op feiten. Oké? Dus ik zie heel veel van jullie Ophuichus gaan weglopen van een familie of soms soort van kennis of je kinderen. Voor sommige van jullie dat steerkinderen, dat jullie hebben van maagkind. Maar voor een maag geen nieuwe start voor een maag, omdat er is iets over een maag. Dat mensen gaan nou achterkomen. Iets over een maag en ze verblijven kunnen of zo, dat is niet capabele. Dat is niet boven water en de rechter gaat daar instappen. Oké, omdat die gaat nou recognize iets over either een auto of een reisdocument of some soort van vergunning. Oké, dat details en informatie leveren op. Dat deze mensen kunnen onderneath de tafel betalen om deze documentatie te krijgen. Het gebeurt vaker en vaker. De laatste 10 jaar in Nederland is daar heel veel corruptie. Aan de tafel, dingen wat mensen doen. En dit begint boven water om te komen. Heel veel van jullie Ophuichus gaat weglopen van deze situatie, omdat jullie Ophuichus gaat recognize, ik wil niet connected met deze problemen of issue. Ik laat deze situatie achter mij. Dit is niks voor mij. Oké, dus is een situatie in je eerste huis. Heel veel van jullie Ophuichus gaat nou recognize hoe een ram en een leeuw hebben aan zoveel geld kunnen komen. Is door soms soort van onder de tafel deal en problemen, heel groot problemen voor een stier. Omdat een stier gaat nou recognize, geen nieuwe start voor een weeskal. Oké, some sort of a problematic situatie wordt boven water gekomen over een weeskal. En it's zoiets als data en informatie komt uit, die zit iets over een auto of some sort of a reisdocument voor een stier. En recognize dat een stier aan de waarheid niet gesproken en hoe een stier krijgt een nieuw start. En probeer some sort of a new start te krijgen en hoe een stier zit te leven of on the months. En hoe deze stier krijgt deze new start on the, this is zoiets als de verbruiker van iemand anders data of informatie, oké? Geen nieuwe start, some sort of a rijbewijs of reisdocument wordt gekend voor een stier, een maag en een leeuw, omdat mensen krijgen inzicht over heel veel informatie over een maag, een stier en een leeuw. Hoe zij is en hoe zij is aan some soort van vergunning gekomen. Dat was niet gebaseerd op de juiste manier. Dus de geld is iets wat mee te maken met een huis of een hypotheek of dat soort van dingen. Ja, het is een ja, oké. Twee mensen, misschien is kennis van jullie. Jullie gaat iets achter iets komen over een auto of soms soort van vergunning dat deze mensen hebben. Dat het is niet legit. Dat komt uit. Moeilijkheid voor some sort of a new start, omdat informatie komt uit. Dus Ophuichus in je huis, het is zoiets als in je huis Ophuichus zit daar informatie over iemand. Oké.
En de informatie dat komt uit Ophuichus over deze persoon. Soms soort van geheim. Oké. Over deze persoon is boven water gekomen. Mercury in stier is zoiets als stier gaat jullie Ophuichus iets vertellen wat jullie was niet van op de hoogte. Dus moeilijkheid omdat als stier begint te communiceren en gaf op heel veel informatie over een tweeling. En dat gaf soms soort van vrijheid op voor jullie Ophuichus. Oké? Dus als stier begint te alles te vertellen. Esther besloten om uit een situatie te komen. De stier begint alles te vertellen, zodat hij deze stier kunnen uit some soort van problematieke situatie uitkomen. En jullie Ophuichus gaat achter een heleboel informatie komt over een tweelingvrouw. Dus als jullie Ophuichus in een relatie met een tweelingvrouw, je krijgt heel veel te horen over een tweelingvrouw of een watermanvrouw. En dat deze tweeling of deze watermanvrouw was niet goed bezig. En alles komt uit en dat gaat jullie Ophuichus gaf een nieuwe start. Dus is een situatie waar verandering, omdat de stier will out some sort of a problem. Still recognize that hij of zij is in some sort of a probleem. Okay. Financiële moeilijkheid zou tot een eind komen. Of jullie Ophuichus gaat besloten om some sort of a verandering in je leven. Om te creëren, zodra je kan uit deze financiële moeilijkheid. Oké. Dus ik wens jullie een fijne maand. Namaste.